Je zit in het eerste jaar. Hoe hoog is het binnen studieadvies? 50. The cabinet is speaking about lowering the binding study advice. At the moment it's 45 points in your first year. Hoeveel punten zou jij voorstellen? Misschien minimaal 30. I would say like maybe 30 credits. 45 is really achievable. Ik denk niet dat dat werkt, want je schuift de druk alleen maar op naar latere jaren. Do you think students are under pressure? Definitely yes. Ja, maar ik denk wel dat het goede druk is. From what I remember in my first year, everybody was trying to make up for their credit. It's good that you know that there's points to get, but like lower it, like make it very easy. That there's no pressure. Ik kan me wel voorstellen dat er andere studenten wel moeite mee hebben. Maar dan denk ik van ja, is het wel de juiste keuze geweest? It's important to have a challenge the first year because obviously then if you don't in the second year and third year you have a massive amount of students and I think that can lower the quality of the classes and the lectures. Maar misschien iets minder punten is wel lekker. Dan kun je het even goed gewoon doen, maar dan heb je niet meer dat het moet. Voor mij zou dat niet werken. Ik was in ieder geval heel blij toen ze dat niet bij mijn studie deden. Klein vreugdedansje toen je het hoorde. Ja, eigenlijk wel. Het klinkt een beetje raar, want je hoeft minder te doen, maar ja, dat zou niet werken voor mij. Nee. I moved here to study, so it's definitely just kind of pressured by knowing that to stay here I would have to have a certain amount of credits. It's impacting a lot of things in my life. It's impacting my long-term plans. It's impacting my family who's supporting me. The minister says in the first year 30 points and in the second year also 30 points. Is that something that you would agree on? I think so, yeah. In het eerste studiejaar zijn er denk ik heel weinig studenten die precies weten wat ze later willen doen. In fact, all the courses that you would like to do, you need a specific amount of points. And if you don't have that, like some of your interests, they would just, yeah, they're not on the list anymore. Ik denk dat het daar wel fijn is om de studenten nog open te laten en een speelse houding aan te nemen naar hun oriëntatie-universiteit. Maybe you don't want students that don't have the abilities to follow the classes and the rhythm of the school. 45 in plaats van 30. Vind ik fijn. Ik denk dat het mij wel motiveerde om de vakken te halen, op welke manier dan ook. Dus gewoon lekker op dit aantal houden eigenlijk. Ik zeg van wel. Doen we. Toch?